Ik zit hier met Maurice de Hond. We kennen hem natuurlijk dat hij altijd onze verkiezingen analyseert. Maar eigenlijk analyseert hij alles. Dat zit er helemaal in. En hij heeft nu zich bezig gehouden met coronavirus. En een factor uitgevonden die een factor 20 scheelt in het aantal doden van het ene gebied naar het andere gebied. En waardoor wordt die factor bepaald, Maurice? Het is de luchtvochtigheid. Hoeveel water er in de lucht zit. En dat bepaalt een factor 20, zeg maar, vergeleken met het ene dode het gebied en het andere gebied. Waarom is dat? Het is overal op de wereld herkenbaar dat ongeveer dit de ratio is. Ja, waarom is dat? Omdat, net zoals met griep destijds, dat hebben ze het wel aangetoond, als de lucht heel vochtig is en de virus verlaat een persoon, dan gaat hij niet zweven, maar valt hij meteen op de grond, zal ik maar zeggen, simpel. En als het heel droog is, dan blijft hij heel lang zweven en kan dus één persoon veel meer mensen besmetten, omdat het virus in de lucht blijft zweven. Oké, daar gaan we dus nu even over praten. Je laat allerlei grafieken zien hoe dat inderdaad tot stand is gekomen. En we gaan ook eventjes kijken van hoe dat in Amerika zit en in de rest van de wereld. Ga eerst even vertellen hoe je tot deze conclusie bent gekomen. Of eigenlijk tot deze hypothese bent gekomen, wat je hebt gedaan om het te bewijzen. Ik ben opgeleid als sociaal geograaf. En wat je dan doet, is je analyseert verschillen in gebieden van landen of op de aarde. En gaat kijken waardoor komen die verschillen. Het kan sociaal cultureel zijn, kan ook weer zijn of andere dingen. En ik ben eigenlijk al misschien 6 weken lang bezig met het volgen van wat er gebeurt met corona. En dan zie je, dat viel me eigenlijk meteen op, dat al in het begin, dat er bepaalde plekken waren waar het wel uitbarst en eigenlijk in andere plekken niet. En werd gezegd, het is niet in Taiwan en niet in Singapore, maar dat doen ze goede maatregelen en op andere plekken niet. Maar wat ik ben gaan kijken, en dat kan dankzij internet zo goed, je kan het weer volgen zoals het nu is, het historische. En dan zag ik bijvoorbeeld dat Taiwan ongeveer het weer heeft waar wij in juni heel blij om zijn. En Singapore, nog warmer. En Hongkong eigenlijk ook. En Wuhan in januari had gewoon een weer rond de 4, 5 graden tot 10 graden. Als je dan naar Seattle keek, waar het ook vroeger is uitgebarsten, zag je ook ongeveer dat weerpatroon. Teheran, Madrid, Bergamo ook. Dus hier achter jou zie ik al die gebieden omcirkeld, zeg maar. Ik kan hem even laten zien. Daar komt hij. En dit is niet mijn kaart, want dit had ik ook een beetje bedacht, totdat ik een artikel las, ergens begin maart, van een aantal Amerikaanse wetenschappers, die hadden het al geplaatst op internet op dat moment. En die hebben gezegd, wij zien dat eigenlijk ook, hè, wat ik ook zag. En dat hebben ze veel beter onderbouwd. En die cirkeltjes zijn de plekken van de uitbraak op de aarde. En de kleuren zijn de temperaturen. En het zit allemaal in die groene zone. Je zou zeggen, het ligt aan de temperatuur. Ja, en in die groene zone zijn er 2 dingen die ze hebben nagegaan. Dat zat in die analyses, hebben ze alles tegen elkaar gezet. 1, de temperatuur is tussen 4 en 11 graden, meestal geweest. En de luchtvochtigheid, die was tussen 3 en 6 gram per kilo. En dat is als volgt. Gram per kilo betekent in de lucht, als je een kilo lucht neemt, dan zit daar 3 tot 6 gram water in. En wat ze trouwens ook hebben ontdekt, was dat het in koude gebieden ook niet verspreidde. Want daar was de verklaring, laat ik zeggen, als het vriest, dan kan die ook niet goed verspreiden. En daarom zie je hier dat patroon. Dat was een bevestiging van wat ik had gezien. En ik ben verder gaan kijken, Italië, Nederland, en hoe was het weer in Nederland. Maar toen kwam ik, terwijl ik op internet zocht, eigenlijk dit artikel tegen. En dit is de centrale grafiek. En toen ik dit, dit was een soort eureka. Dit is een onderzoek gedaan in 2013. Meta-onderzoek, dat betekent allerlei andere onderzoeken bij elkaar. Over jaren griep in 80 plekken over de aarde. Ja. En dit zijn de bijna 50 plekken in de gematigde temperatuurzone. De tropen reageren anders. En als je naar de kolommen kijkt, hier, deze kolom geeft aan, wat is het gemiddelde geweest aan dat gram per kilogram per maand? Dus in deze plek, dat zal de zomer zijn, was het rond 18. En ergens in de winter is het tot hier. En elke plek hebben ze apart die waardes. En wat is die zwarte punt? Die zwarte punt is, een maand na dat moment brak de griepepidemie uit in dat gebied. En je ziet dat allemaal vrijwel onderaan, soms hier, en vrijwel allemaal onder die 6 gram. Hier heb je alleen 2 die daarboven zitten. Okay. En dat is weer dat grens van 6 gram.
Alleen, terecht dat mensen zeggen, wetenschappers, ja, wie zegt nou eigenlijk dat dit virus hetzelfde gedrag heeft als influenza? Het is wel een neefje of een halfbroertje, maar hier zag ik weer die grens van 6 gram. Oké. Nou, en als je naar de wereldkaart kijkt, dan zie je eigenlijk hetzelfde patroon. Dit is ook eigenlijk overal waar het warm en vochtig is, daar zie je wel gevallen. Neem Australië, neem Brazilië. Maar het aantal gevallen in Brazilië is 6 per 10 miljoen. Terwijl het aantal gevallen in Italië zijn 1700 per 10 miljoen. Ja. En eigenlijk ook als heel Zuid-Amerika, nou nergens. Ja, er zijn wat gevallen. Vaak mensen die uit buitenland kwamen. En die misschien ook nog wat mensen hebben besmet. Maar het is dan niet gaan als wildfire. Nou, ik zat vandaag met iemand in India te praten. Die hebben dus 1,2 miljard mensen. En die hebben 1000 gevallen. Ik bedoel, 1500 gevallen. Ja, geen doden. Doden is voor mij de maatstaf. Maar ze hebben 35 doden. 35 doden. Ja, Manila heb ik ook mensen gesproken. Die zeggen, we wonen hier hutje aan mutje. Maar we hebben zoiets van 30 doden. Ja. En Zuid-Afrika heeft ook weinig doden. Kun je het een beetje uitsplitsen naar wat hotspots, zeg maar? Ja, dus dat was één. Dus hier zie je al, er is een patroon. En mensen zeggen, ja, maar het komt daar later. En daarom doen ze al die maatregelen. Want iedereen heeft een soort trauma. Er gaat ons hetzelfde gebeuren als in Bergamo. En als dat in de townships gaat gebeuren, of op het eiland Lesbos, ja, dan is de ellende niet te overzien. Alleen, daar is het nog niet gebeurd. Nou, toen kwam ik even kijken. Moet ik even dit wegzetten. En dat is. Nee, dit. Dit is de. Deze. Ik heb zie je hem nog? Steeds dezelfde. Nee, je moet hem even delen. Je moet hem even aanklikken. Ik moet hem even aanklikken. En hij zit. Ik ben hem even kwijt. Wacht even. Ja? Nee, nog niet. Ja, daar is hij. Ja. Nou, toen heb ik de temperatuur en het weer genomen van Bergamo, Tilburg, Napels. Dit is San Francisco, maar Rome is hetzelfde ongeveer als Napels. En dan zie je, dit is die 6 gram per kilogram grens. Mm-hmm. Nou, Bergamo, van de 50 dagen waren 40 dagen ongunstig. Napels, de helft. Ja. Tilburg zit een beetje tussen Bergamo en Napels in. Rome is iets slechter dan Napels, maar beduidend beter dan Bergamo. En je moet bedenken dat als je het aantal doden neemt van Napels en Rome bij elkaar, die provincies, met evenveel mensen samen als de provincie Lombardije, dan hebben ze 5% maar van de doden. En pak tot 20. Hè? Pak tot 20. Ja, en dat kan je hier eigenlijk zien. En dan in de tijd gelijk, hè, want Lombardije is eerder begonnen. En dan zie je Lombardije gaan. Maar je ziet bijvoorbeeld op dit punt, waar dan nu deze zijn. Ja. Dan zie je Lombardije op hetzelfde moment in de tijd op 196 en dit op 27. Ja. En Nederland, want we vergelijken steeds met Italië, we zitten op het traject van Italië. Ja, wel op het gemiddelde van Italië. Maar we zitten duidelijk onder Tilburg, onder Lombardije. En dat komt doordat hier dat weer in Tilburg beter is geweest dan in Bergamo. Oké. Okay. Nou. En dat betekent dus inderdaad, je hebt ook vanuit Amerika, heb je net geloof ik uitgesproken. Ja, heb ik een aantal mooie. Even kijken. Ik neem in Amerika, dit zijn 9 staten waar de meeste doden zijn gevallen tot nu toe, samen een derde van de bevolking van Amerika. Dit is Vermont, een kleine staat. Dit is Louisiana, speciaal geval. Dit is New York. En je ziet 62,8 per 1 miljoen. En ja. Washington State met Seattle 26. En New Jersey, die loopt ook achter New York aan. En hier Michigan en Illinois, die zijn veel later begonnen, maar die zitten op de lijn van New York. En New Jersey zit echt onder New York. Waarom is dat een factor 3 minder? Ja, maar nee, niet in de tijd zitten ze. Oh, niet in de tijd. Ja, maar wel in de tijd. Wel een verdubbeling ongeveer in de tijd. Ja,
Maar ook dat ligt aan het weer. Daar kom ik direct op. Kijk, okay. Dit is het. Dus we zitten op de helft van New York ongeveer. Ja. Maar daar kan het later begonnen zijn. Oké. Okay. Ja. En het interessante is, Pennsylvania doet het veel beter. Okay. Nou, dan ga ik naar. Nu pak en dit is dan we zitten ongeveer op een schaal van 40-60. Dus 60 ja, maximaal bij 60 bij per miljoen inwoners, het aantal doden. En oké, 60, ja. Ja. Nou, dan pak ik 9 staten, grote staten in Amerika, met 50% van de bevolking erin. Ja. Dat zijn deze. En ik laat ze even zien. Ohio, Nevada, Californië. Maar als je naar de schaal kijkt, die schaal is een tiende van de schaal van New York. Nou ja, het maximum is 6 of 5. Nou, maar neem Californië en Florida, bij elkaar 62 miljoen mensen. 3 per miljoen inwoners. Ja, okay. New York is 62. En dit is allemaal terug te brengen naar het weer, naar de humidity. Ja, want ik heb bijvoorbeeld alleen de stad New York genomen en de plaats San Francisco. En daar zie je nog sterker. In San Francisco hebben ze 5 doden, maar ze zijn beduidend kleiner dan New York. 10 keer, ja. Op New Yorkse schaal zouden dat er 55 zijn. En New York zit rond de 1000. En ook daar weer die factor 20. Factor 20. En als je dan naar het weer kijkt in San Francisco. Ja. Die heb ik net hier gehad. Maar even kijken, was dat deze? Nee, het was deze. Hier zit San Francisco. En kijk naar het weer, maar 19 dagen waren slecht, zullen we maar zeggen. En de andere dagen zaten daarboven. En hun luchtvochtigheid was daar beduidend hoger dan in New York. Oké. Okay. Hey, wat betekent dit nou voor wat betekent dit nou eigenlijk voor beleid als je hierop zou moeten sturen, Maurice? Nou, er zit iets fascinerends aan. Het is interessant om even te weten hoe nu het weer in New York op dit moment is. New York heeft heel slecht weer gehad in dit bestek. Wij trouwens ook, hè? Het weer de laatste 2 weken was ongeveer slechter, kon het bijna niet. Mm-hmm. Droog, met althans zonnig, maar koud. Ja. En relatief droog. Dat is echt de beste omstandigheden voor het virus om te verspreiden. Ja. New York heeft het ook gehad, maar nu komen ze in een veel gunstiger weer. Alleen, het aantal doden de komende 10 dagen zal New York hetzelfde patroon vertonen als Bergamo. We gaan dezelfde beelden krijgen van New York. Ze zijn er op nu 1000. Nou, ik denk dat ze wel 7, 8, 9000 doden gaan krijgen in de komende 10 dagen. Ja. Maar tegelijkertijd is het weer al gunstig. Nou, ongetwijfeld, iedereen blijft binnen, want kijk hoeveel doden. Maar die doden komen door 20 dagen geleden. Nu is het weer al een stuk gunstiger. Nou, neem Californië, die is in een lockdown gegaan. Alleen, dat was helemaal niet nodig geweest, omdat het weer ze als het ware beschermde. Niet omdat er helemaal geen gevallen zijn, maar de snelheid van verspreiding in Californië is veel langzamer. Ja. En als je met maatregelen de verspreiding wil vertragen en je hebt gunstige weersomstandigheden, hoef je minder zware maatregelen te nemen. Mm-hmm. En dan krijg je veel te veel de situatie dat je het middel veel erger is dan de kwaal. New York, terecht dat ze een lockdown hadden gehad en misschien nog wel scherper dan ze gehad hadden. Maar nu het beter wordt, moet je afwegen, doe ik nou zo'n lockdown nog om het minder te verspreiden? Nee, want dat is het weer. En natuurlijk moet je afstand houden en natuurlijk moet je geen bijeenkomsten houden. En zeker niet in kerken, want dat is een heel gevaarlijke plek. Maar daar komen misschien de regels. Kerken? Waarom is dat gevaarlijk? Nou, er is een artikel in de. Moet je even delen, want ik heb je. Ja, gisteren verschenen in de LA Times. En dat is echt zo interessant. Dat gaat over een koor wat een 100 kilometer boven Seattle zit, een kerkkoor, wat op 10 maart doorgegaan is met hun repetitie. Maar ze hebben zich wel volstrekt aan 1,5 meter afstand, niet elkaar aanraken, en ze hebben 2,5 uur geoefend. Ja. Het is nu 20 dagen later, 45 van de 60 zijn ziek geworden, 2 zijn dood en 3 nog in het ziekenhuis. Mm-hmm. Niemand vertoonde tekenen. Ja. En je ziet gewoon op internet staan, de verklaring is, blijkbaar gaat zo'n virus
wat ik ook net gezegd heb in de buitenlucht, veel meer zweven als het droge lucht is. En ik ben gaan kijken op die avond wat het weer was in die stad. En dat was inderdaad, was het 5,2 gram per kilogram. Dus het was niet zo dat het water als ware de virus weer naar beneden bracht. Ja. Waar zie je nu in Nederland de grote uitbraak? Dat zie je Oost-Brabant, Limburg. Katholieke gebieden, veel oude bevolking, veel naar de kerk gaan. De tweede uitbraak die we nu in Nederland het ergst zien is de Bible Belt. Ook daar. En als je blijkbaar... Dat heb je van Zeeland naar... Ja, begint er Goeree Overvalkee en loopt ergens naar Spakenburg. Ja. En je en ziet het echt langs die lijn. Ja, dus de blijkbaar... Daar is ook nog een uitzondering van 30 mensen mogen bij elkaar komen. Ook bij begrafenissen. En dat is eigenlijk gewoon heel stom. Ja, dat is uiterst onverantwoord. Maar 2 weken geleden was er überhaupt nog geen voorziening. Dus daarvoor is het ook gebeurd. En dat zie je eigenlijk ook in Italië. Want de Italiaanse, in Lombardije, zijn ze niet minder of meer katholiek dan in Zuid-Italië. Maar, en die zijn dus ook allemaal naar de kerk gegaan. Maar in Noord-Italië zie je een gigantische verspreiding. De Aosta-vallei is echt ongelooflijk veel. Zelfs 10 keer zoveel als Lombardije. Maar als je naar Napels gaat, of Rome, of zuidelijker daar, dan zie je op veel lagere waarden. En die mensen zijn ook naar kerken gegaan. Alleen daar heeft de water als ware die mensen min of meer beschermd. Met nog één laatste, wat ook een fascinerende is. En die heb ik ook in de richting van politici in Nederland en de regering gezegd, waar weinig nog mee gedaan wordt. Moet je even delen? Moet je even delen dan? Nee, het is meer een... ik heb het niet grafiek, maar ik heb wel... Kijk, wat is het fascinerende? Ik heb ook onderzoek gelezen van binnenshuis, ook met griepvirussen. En bij die binnenshuizenonderzoek uit 2013 hebben ze een pop neergezet met meetinstrumenten. Ze hebben griepvirus in de kamer gespoten bij 10% luchtvochtigheid, 20, 30 enzovoort. En bij 10% had die pop veel meer griepvirus in zich dan bij 80-90%. Nou, toen ben ik even vanuit die veronderstelling, dus blijkbaar binnenshuis, zal een hogere luchtvochtigheid en waarschijnlijk ook weer die grens van 6 gram per kilogram ook daar een effect hebben dat de virus minder makkelijk verspreidt. Toen ben ik naar winkels gegaan, want ik dacht eigenlijk, hoe kan het zijn? Ja, de supermarkten, die hebben natuurlijk ook, hoeveel mensen krijgen ze niet per dag erlangs? Misschien nu zijn ze wel voorzichtig, maar 2 weken geleden liepen we gewoon achter elkaar. En ik ben gaan vragen in winkels, echt kleine en, maar toch, hoeveel mensen zijn er nou ziek geworden? En eigenlijk vond ik het nogal meevallen. Ja, iemand zei, ja, ik had 90 medewerkers en 10 zijn thuisgebleven uit voorzichtigheid. Eentje was behoorlijk ziek, maar die had geen corona. En nu heb ik bijna iedereen. Andere winkels, kleinere winkels, zeiden allemaal 0, 0, 0. En toen vroeg ik, wat is jullie temperatuur en wat is jullie luchtvochtigheid? Dat is een relatieve, maar ik heb ook op internet een calculator staan, hoe je dan die waarde gram per kilogram rekent. Ja. Ze hadden allemaal 18 tot 20 graden temperatuur en allemaal rond de 50-70% luchtvochtigheid. En dat is de veilige zone. Ja, ja. Mijn stelling is, en dat is vrij snel te onderbouwen, ik denk dat ik al genoeg bewijs geleverd heb, maar binnen 2 dagen kan TNO dit onderbouwen. Zou het dus op plekken waar veel mensen nog steeds komen, zou het heel goed zijn om daar de luchtvochtigheid bij bijvoorbeeld 20 graden naar 40-45% te halen, de relatieve, omdat je daar zowel de medewerkers als de bezoekers verder mee beschermt. Heel goed. Ik ga bij TNO dat navragen. Hey, nog een laatste ding. Je had het ook over mondkapjes dragen of niet. Waarom had je dat? Ja, dat was door dat... Dat vond ik wel een mooie grafiek, zeg maar. Dus inderdaad, je had de landen die wel en niet een traditie hebben. Moet ik hem even kijken? Mondkapjes. Ja, dit is deze. Ja, moet je even delen. Ja, daar ben ik mee bezig. Oké, prima. Dat vond ik ook wel een mooie grafiek, ja. Dit is een beetje ruw en een beetje kort door de bocht. Door wat ik nou had gelezen in dat koor bij Seattle, waarbij blijkbaar 45 mensen zijn besmet door 1 of 2 aanwezigen, en dat het dus dan gaat zweven, werd eigenlijk de theorie, het masker is niet zozeer om jou te beschermen tegen anderen. Het masker is, als jij wel al uitstoot, terwijl je niet nog de verschijnselen hebt, en dat is evident, dat hebben ook de Chinezen aangetoond, mensen kunnen al
infectie of kunnen al een virus uitstoten, terwijl ze dat zelf nog niet weten. Ja. Als we zorgen dat we, als we buiten zijn, vooralsnog, zolang het niet warm is enzovoorts, maskers dragen en gezichtsbescherming. Dat is nu al in Tsjechië verplicht. Dat is in Cuba verplicht. Je komt gewoon, als je buiten bent, dan moet je gewoon, dan mag een sjaal zijn of iets anders. Het hoeft niet een professioneel mondkapje. En het is niet zoals misschien mensen dan zeggen van ja, krijg ik het? Nee, ik heb minder risico dat ik iemand anders aansteek. Ja. En hier zegt men, een deel van de successen daar, en met name Zuid-Korea en Japan, want Japan had ook tussen aanhalingstekens slecht weer, is omdat mensen buiten maskers dragen en anderen niet aansteken. En mijn stelling is, eigenlijk zouden we in Nederland, zolang we het slechte weer hebben, buiten verplicht ook gezichtsbescherming moeten dragen. En dat is dat veel slimmer beleid. Als het weer gunstig is en we weten dat die 6 gram de goede grens is, en het is morgen goed weer met 6,5, dan kan er gezegd worden, u hoeft de maskers niet te dragen, want op dit moment zorgt het weer als het ware dat het niet verspreid wordt. Oké, wat vind je van... Oké, hartstikke duidelijk. Maurice, wat vind je van het beleid van Nederland eigenlijk op het ogenblik? Nou, gezien het slechte weer, tussen aanhalingstekens, was dit ongeveer het enige wat we konden doen. Alleen, er moet een exitbeleid zijn. En het interessante is, als je naar het weer kijkt, we hebben ongunstig weer gehad, maar er komt wat beter weer aan. En ik zou veel meer met, ja, niet met een kanon schieten, terwijl je tegelijkertijd ook heel veel vernietigt, hè? Je economie. Ik ben ontzettend bezorgd als dit te lang duurt, misschien niet in Nederland, maar in wat andere landen, dat er sociale onrust komt van arme mensen die niet eten en niet inkomen hebben, die gaan plunderen. En dan gaat het leger enzovoort. En als het in één land gebeurt, kan het in andere landen gebeuren. Dus je kan veel beter zeggen, er is een soort evenwicht van hoe beschermen we de volksgezondheid, zodat er niet te veel mensen nog doodgaan. Maar tegelijkertijd moet je ook de economie en de samenleving beschermen. En als je gebruik maakt van deze informatie, dan kan je een veel uitgekiender beleid voeren. En dan zou je best al, als het klopt en dit onderzoek is snel te doen, misschien al op 16 januari kunnen zeggen, nou, een deel van de bevolking kan de komende 3 dagen... 16 april bedoel je? Hè? 16 april, ja. Ja, 16 april. Ja. Of misschien in Den Helder wel en in Brabant niet. En nu doen we een soort one size fits all met ongelofelijke consequenties. Ja, oké. Okay. Nou, het lijkt me heel makkelijk te controleren. Kan iedereen doen. Die data die staat bij jou op de website. Je hebt een website, maurice.nl. Daar staat het. Al die artikelen staan allemaal met alles erop en eraan. Staan klaar. Dus daar kan iedereen kijken. Ik zal de link er ook in opnemen. Ja, en dus, we hebben ook nog zelfs een humidity calculator. Waarbij je als je instopt de temperatuur en de relatieve vochtigheid, krijg je de berekent die veel gram, kilogram de waarde is. Ja. Zodat nou, ik hoop dat ze jou weten te bereiken. Van, ik ga dat in ieder geval naar TNO sturen, kijken of die er iets mee doen. En naar het RIVM. Dus bedankt Maurice weer. Bij de RIVM ligt het sinds vrijdag. Het heeft me tijd gekost om het daar te krijgen. En ja, je zou hopen dat er wat mee gebeurt. Ja. En dat hopen we ook, want inderdaad, besluiten moeten nu snel genomen worden. Want het zijn inderdaad gigantische one-size-fits-all gebeurtenissen. Dankjewel. Oké, dag Vincent.